zou het nou nog niet zeggen, maar dit moet het mooie terras gaan worden wat gaat behoren bij het Lijfhoes. Op het kerkhof willen we een mooie moestuin met een kloostertuin gaan realiseren. En dat is wat hier nu gebeurt. De tuin wordt van iedereen, wordt van het hele dorp. Dat is de bedoeling. Hoe komt het vanaf? Omdat hij de regen piept? Ik denk niet regen piept. Dat zal ik wel eens voor. Wat hebben we met Mag? Maar je ziet toch elke keer dat het weer een beetje vooruit gaat. En dat is toch wel fijn voor ons ook, dat het een keer opknapt. Nou, lekkere cake wel, Nel. Nou, Ja, lekkere cake. nou, dit is de man. Huisarts Jan van Dongen die heeft rond 2010 aangegeven, nou ik wil wel eens een keer met pensioen langzamerhand. En wat hij gedaan heeft, heeft een werkgroep uit het dorp gevormd die gezegd hebben van nou, dan moeten we aan de slag om te kijken hoe dat we dat kunnen vasthouden voor Amerika. We hebben de oude huisartsenpraktijk omgebouwd tot een plek waar professionele zorg en het samenzorgen bij elkaar komen. Ja, zo'n klein dorp heeft normaal gesproken geen eigen apotheek meer, hè? Nee, dat was sowieso al een apotheekhoudende huisarts, dat is langzamerhand een zeldzaamheid geworden, maar dat we dat nog hier hebben is natuurlijk hartstikke mooi. Ja. Maar dat is een werkgroep van een stuk of 6, 7 mensen die zorgt dat dat geordend wordt, dat dat geregeld wisselt. Als je een boek geleend hebt, nou, dan leg je het hier neer, dan komt er iemand, een vrijwilliger, en die zorgt weer dat dat boek op zijn plek terechtkomt. Nou, dit is dus de keuken. Een hoes heeft in de eerste plaats, zo was het ook we hebben dat samen met het dorp ontworpen. En een van de dingen die daar direct uit voorkomt, er moet een plek zijn, een keuken, aan de keukentafel, daar wordt eigenlijk het goede gesprek gevoerd. Dat is dus allemaal nu gelukt, dus nu kunnen we dat gaan uitbouwen en je ziet inderdaad van het een komt het ander. Dit is waar we nu staan, hier staan we nu. Hier. Dit is het Lijfhoes, dit is de serre achter ons. Dus wij staan nu hier en dit is de weg, hier loopt de weg. Dus dit is fase 1 met planten en dergelijke. En dit is fase 2, dat is het stuk wat achter ligt bij het kerkhof. En wij zeggen allemaal, we willen dat de mensen zo lang mogelijk thuis blijven wonen. Maar hoe moet dat dan in die kleine kern en in hun eigen vertrouwde omgeving? Dus het zorgen dat er voorzieningen zijn die ook in die kleinere kernen aansluiten bij dat idee van zo lang mogelijk thuis wonen, dat vraagt heel veel creativiteit. Dit gedeelte met die grote bomen, dat hoort bij de kerk. En hier heb je de haag. En hierachter ligt het kerkhof en daar zouden we dan een stuk van kunnen gaan gebruiken. Want er is geen kerkhof meer nodig in Amerika? Nee, het kerkhof ligt voor een heel groot gedeelte leeg. En dan zitten er daar ook een beetje met. Dit aanhalen. Die tuin, als die er straks komt, wat we daar ook willen is, zal ik maar even zeggen, de agrarische achtergrond van Amerika verbinden met kinderen om nog te laten zien hoe dat een moestuin werkt of hoe dat een bijenhouders, hoe dat die functioneren. Dus we proberen ook in die zin het Lijfhoes voor iedereen te laten zijn. Ja, tuurlijk. Ja, dat lijkt me wel. Dat het wel gezellig is als je met elkaar kunt praten. En dan wordt je goeiemorgen of goeieavond. En het zijn toch allemaal leuke dingen voor oudere mensen. Voor de jongeren, maar ook zeker voor de ouderen. Die dikwijls helemaal alleen zitten en ja, eigenlijk heel vereenzamen. We hebben €1000 krijgen we van Kern met Pit. Maar we hebben veel meer nodig dan €1000, want we hebben een flinke begroting en ja, we hebben gewoon geen geld. En dat is de reden dat we heel blij zijn dat we genomineerd zijn voor onze buurt.